Nou, Jan Bommersai was immers 16-jarig. Zijn vader zei de week van tevoren... Jan, wat wil je houden voor je verjaardag? Nou, hij zei een stoomfiets. Nou, vader zei een stoomfiets. Nou, die kruierde hij niet. Zo'n bel had zo hard. Maar ja, Jan zeurde zomaar aan. En een tijdje later stond er toch een stoomfiets op de das. Nou, vader zei, ja, maar nou maar rekenen dat ik er niet op ga, hoor. Hij zei, voor geen geld van de wereld stap ik achter op dat ding. Nou ja, vader, ik kan me niet schelen. Hij zei, als ik alleen maar rijden kan. Maar op een goede dag kreeg vader een briefkaart van zijn zuster... dat ze lag in de villa in Horen, in het ziekenhuis Zilligheid... en of hij maar even op bezoek komen wou. Nou, Jan zei, vader, hoe ga je erheen? Nou, hij zat me aan, hij zei, het zal toch nog wel op de motor worden, denk ik. Op de stoomfiets. Nou, hij zei, vader, hoor eens, dan moet je je kleren verkeerd om aantrekken. Je vestje verkeerd om, je broek verkeerd om, je jas verkeerd om, de knopjes vast. En dan zei, dan ga je er gewoon achterom zitten, een doek om je nek. En hij had geen last van de kou. Hij had geen trekgaten. Nou, vader zei, dat is goed. Dat vader zat een beetje onwijs achter op de motor. Maar ja, hij zat. Want het is akelig hoor, als je broek verkeerd om aan hebt, want dat voelt niet best. Vader zat met de frikbellen. Want het zit niet lekker hoor, met je broek verkeerd om aan. En Jan reed puur hard, dat hij had anderzijds niet zo hard hoor. Maar Jan reed maar aan. Die was er op end, die reed zo maar aan. En oprecht denkt die vader lijkt wel stillig te worden. Hij had best puur praatjes. Dat Jan voelde zo eens achter hem. Hij denkt, verrek, ik ben vader kwijt. Nou, denk best op wat de man is erop vallen. Nou, hij de bromfiets om. En hij heel hard terug met de stoomfiets, zou ik maar zeggen. En er stond een groepje mensen aan de kant van de weg. En het was puur een opstootje daar. Nou, ik denk, dit zou maar stoppen. Hij zei, zouden jullie mijn vader zien? Nee. Maar ja, hier lijkt wel een man. Die wacht er zomaar aan de weg, maar... ja, zijn kop sting verkeerd om. En die oude wijn nou recht draait, maar nou doet hij helemaal geen bek meer open.